Hey, Sof toch? Hey, wat grappig om jou hier te zien. Hoe gaat het? Het kan beter. Ik vind het niet zo leuk dat het steeds zulk slecht weer is. Het regent al de hele dag en morgen gaat het ook nog eens onweren. En elke dag wordt het alweer vroeger donker. Nou, heftig hoor. Ja. Denk je echt dat het gaat onweren? Denk het niet. Maar hoe laat is het eigenlijk? Het is 7:15. Nou, het spijt me. Ik heb een afspraak. Maar sterkte met het weer en zo. En ja, doei! Hallo allemaal, Dutchies to be. Na een lange tijd is dit eindelijk weer een video over grammatica. Want dat is natuurlijk jullie favoriete onderwerp. Na een lange tijd ben ik eindelijk weer bezig met de laatste lessen van de intermediate cursus. Dit is de één na laatste les en vandaag gaan we het hebben over het. Maar vandaag gaat het niet over het woordje het als lidwoord. Zoals het strand, of het eten, of het gerecht. Nee, het gaat vandaag over het als het onderwerp van een zin. En vaak kun je dit naar het Engels vertalen als it. In deze video gaan we kijken naar 2 verschillende soorten functies van het als subject. Eén is een niet verwijzende functie en de tweede een verwijzende functie. Wat betekent dat? Dat ga ik jullie nu laten zien. Het makkelijkst is om te beginnen met het als het verwijzende subject van de zin. Het kan terugverwijzen naar iets dat al eerder is genoemd in een andere zin. Of het kan vooruitwijzen naar een ander subject dat nog moet komen. We beginnen met een voorbeeld waarbij het terugverwijst naar iets dat al eerder is genoemd. Hey, heb je ook dit boek gekocht? Ja, en het is zo mooi. Dus ja, en het is zo mooi. Dan verwijst het naar het boek. Wat vond je van het broodje? Oh, het was zo lekker. Dus hier verwijst het was zo lekker, naar het broodje. En we gebruiken dus 2 keer het, omdat het boek en het broodje is. Dus 2 keer een het woord. Je kan ook het gebruiken in deze gevallen als je terugverwijst naar het boek of het broodje als het grammaticale object van de zin. Bijvoorbeeld, hey, heb je ook dit boek gekocht? Ja, en ik heb het in 1 keer uitgelezen. Dus ik is nu het subject en het voor het boek is nu het object. Hoe vond je het broodje? Oh, zo lekker. Ik bestel het de volgende keer weer. Dus ik bestel het de volgende keer weer. In de volgende zinnen zouden we geen het gebruiken. Jij hebt toch een nieuwe auto gekocht? Ja, dat klopt. Hij staat in de garage. Ik heb hem gisteren in de garage gezet. Dus hier gebruiken we nu hij als subject en hem als object. En dat is omdat we het woord de auto hebben. Dus naar de woord verwijs je met hij en hem. En als je meer wilt leren over wanneer je het of hij of hem of soms ook ze gebruikt om terug te verwijzen naar iets uit de vorige zin, kijk dan deze video. Want daar gaan we nu niet verder over praten. Het kan ook vooruitwijzen naar een indefiniet subject, ook wel onbepaald onderwerp genoemd. Of naar een bijzin die nog moet komen. En dan is het een tijdelijk subject of een voorlopig onderwerp. Wat vind jij van mijn nieuwe fiets? Oh, het is echt een mooie fiets.
In deze zin introduceert het een mooie fiets. Dus het is hier het tijdelijke subject of het voorlopige onderwerp. En het wijst vooruit naar een mooie fiets. Even tussendoor. Heel vaak kun je ook het woordje er gebruiken om vooruit te wijzen naar een indefiniet subject. Dus ook er kun je gebruiken als voorlopig onderwerp. In deze video gaan we daar nu niet op in. Maar in de laatste les van de intermediate cursus ga ik er en het met elkaar vergelijken. Dus later zal ik hierover nog een video maken. Want wanneer gebruik je dan het en wanneer gebruik je er? Maar als je in de tussentijd al wat meer wilt leren over er, dan kun je deze video kijken. En dit is ook onderdeel van de intermediate cursus. In de intro zagen we dat het ook vooruit kan wijzen naar een hele bijzin. Ik vind het niet zo leuk als het zulk slecht weer is. Ik vind het niet zo leuk als het zulk slecht weer is. Dus het verwijst vooruit naar die bijzin. Andere voorbeelden zijn: soms is het beter om gewoon je mond te houden. Dus het verwijst naar om gewoon je mond te houden. Het is goed mogelijk dat ik een beetje later kom. Het is goed mogelijk dat ik een beetje later kom. In het voorbeeld, ik vind het niet zo leuk als het zulk slecht weer is, zien we dus ook weer het. En hier introduceert het zulk slecht weer. Want dit is het indefiniete subject eigenlijk van de zin. Dus dat zien we ook weer hier. Ja, oké, dat was veel. En nu gaan we naar de volgende functie. En dat is als het een niet verwijzend subject is. In deze zinnen is er niet echt een duidelijk subject waarnaar het verwijst. En dat gebeurt vaak met onpersoonlijke werkwoorden. En veel van dit soort werkwoorden hebben te maken met het weer. In de intro zagen we bijvoorbeeld: het regent al de hele dag en morgen gaat het ook nog eens onweren. Het regent al de hele dag en morgen gaat het ook nog eens onweren. Dus het regent en het gaat onweren. En je kan ook zeggen: het hagelt, het stormt, het sneeuwt. Dus dit soort werkwoorden die iets zeggen over het weer, daarbij gebruiken we het. Je gebruikt ook het als je vraagt hoe het met iemand gaat. Hoe gaat het? Het kan beter. Hoe gaat het? Nou, het gaat goed. Of het kan beter. Of als je om de tijd vraagt: hoe laat is het eigenlijk? Het is al 7:15. Oh, het is al laat. Of je verwijst naar iets van een soort atmosfeer. Uit de intro bijvoorbeeld: elke dag wordt het steeds vroeger donker. Of je kan zeggen: het is erg gezellig. Of het is leuk. Iets over een soort sfeer. Als laatste is het interessant om nog even te kijken naar een aantal soort zinnetjes die vaak verkeerd worden gebruikt door veel studenten. En dat zijn zinnetjes zoals ook één uit de intro. Denk je echt dat het gaat onweren? Denk het niet. Denk je dat het gaat onweren? En dan: nou, ik weet het niet zeker hoor. Ik hoop het niet. Dus ik weet het niet zeker en ik hoop het niet. Dan is het een object, geen subject. Waarom kijken we hier nu naar? Nou, vooral omdat zinnetjes zoals ik hoop het niet, of ik denk het niet, of ik hoop het en ik denk het. Veel studenten zeggen: ik hoop zo of ik denk zo. Omdat het in het Engels is I hope so, I think so. Maar in het Nederlands is het dus ik denk het of ik denk het niet, ik hoop het of ik hoop het niet.
Nou, we houden het hierbij voor vandaag. Als je nog meer wilt oefenen met dit onderwerp of met allemaal andere interessante leuke dingen, dan kun je naar de intermediate cursus gaan en daar vind je nog veel meer theorie en voorbeelden en oefeningen en allemaal andere fantastische, leuke, geweldige lessen. Het was me een waar genoegen om deze video voor jullie te maken. En verder wens ik jullie allemaal weer een fantastische dag. Tot in de volgende video. Doei!